Ora. Yes. Okay, pas op Dienstag. Maar ons gaan die over. Moet een beetje meer. Er moet komen weer naar de gemeenschappen waar ons voor is. En dit is bij je moeilijk vragen. Het is ook een slechte manier. Maar nou moet worden op boven drijven. Maar in ieder geval heeft ons ingegaan. Omdat die moord op onzinnige manier op hier was. En omdat de broers van iemand wat betrokken was, wat in die beschermde bank staan. En omdat die moord in onze plek gebeurd is. En niet die persoon gevliegen was, die in slachtoffer is van onze omgeving. En onze gevoelens gaan opstaan. En niet nou is opgestaan, niet net als je gemeenschap in deze dorp. Maar opgestaan in de gemeenschap in een groot deel van het land. Dus ik heb ook de petitie opgemaakt dat bij je mensen van aan de plek kunnen tekenen. Want dat gaat nu om misdaad. Die moord is gepleegd op een grondpad in deze dorp. Wat onmiddellijk die statistieken naar deze dorp te brengen. Dat is ook ik als gemeenschap van deze dorp, als ik kan opstaan tegen hem. Die vermoeden dat die verdachte wat nou hier is, er is 3 wat gevangen was, maar 2 is vrijgelaten om daaraan 3 verdomme wijze was nog. Zo ontstaan nu hier 1 verdachte wat nou hier binnen staan. En die verdachte is niet van die omgeving. Dat is duidelijk gemaakt. Die verdachte is of van Stellenbosch of iemand anders. Die verdachte heeft aan de Universiteit van Stellenbosch gestudeerd. Die was een tijd lang oorsee. Hoe kom ik uit een die schets? Dat te bewijzen dat het bij makkelijk kan wees met die verdachte om te verdwijnen. Die verdachte heeft, die slachtoffer was in deze dorp. Die middag. Die verdachte heeft 2 mannen een auto opgesteld en hij is terug deze dorp. Wat zei dat ze beplande moord. Dat is het tweede punt wat ik wil maken. Als het moord bepland wordt, dan moeten ze het heel aan de dag zien. Dat betekent, hij heeft genoeg tijd gehad om te beseffen dat hij is bezig om een fout te maken. Die feit dat die verdachte al reeds een bekentenis afgelegd bij de politie. Wil je zeggen, ons judge, maar ons maken onschuldig. Al wat ons is, baseer op het feit wat er hier gebeurt. Wil ons vragen dat die man in de hechtenis zou worden, maar hij is gevraagd voor enige samenleving. Hij is niet van die plek, zo hij gaat ook hij gaat ook zelf bos blijven. Zo is het onze gemeenschap. Maar hoe fijn onze gemeenschap dat daar wij gaan blijven. Zo ons vragen dat er is een brief op grote dagen en het is trouw wordt. Onze land gaan gepakt onder misdaad. Waaronder moorden die eerste is. Ons krijgt die plaats aanvallen. Die van 75 was ook gepraat hier op 19 jaar gewisseld. Als ons bedoelt dat al die goed alweer in onze gemeenschap staan die op. Wat gaat gebeuren? Maar dat helpt ons staan op in die hoven erop ons. Stuk weer gezegd, natuurlijk van die inlichting wat die hoven beschikking is. Is van de hof by moord oorweging is die gemeenskapsbelang. So daar sal definitief